Barry Pauw, we hebben ongeveer allebei dezelfde lengte. Maar als ik ga doen wat jij net deed, dan scheur ik alles af. Ja, waarschijnlijk komt de pijn morgen pas. Beschrijf hem eens wat je deed. Ja, op een gegeven moment was geloof ik een corner. Die kwam laag voor. En ik nam hem aan en hij ging omhoog. En ik dacht, ja, laat ik het eens proberen. Die omhaal? Ja, precies. Dus ik moet hem zelf ook nog terugzien. Maar toen ik omdraaide, zag ik hem in het zijnetje verdwijnen. Van wie heb je dat afgekeken? Van wie afgekeken? Nee, niemand. Het gebeurde gewoon zo. Die bal kwam zo. En toen dacht ik van, laat ik het eens proberen. Was er een vorm van verbazing dat hij erin ging? Nee, ja. Ik voelde dat ik hem goed raakte. En ja, dan draai je om en dan moet je net geluk hebben dat hij ook precies aan de goede kant van de paal erin gaat. En dat was het geval. Jullie winnen vandaag van Rijnsburgse Boys met 5-1. Die ploeg wil graag meedoen om de prijzen. Hoe goed zijn jullie dan als jullie zo makkelijk van zo'n ploeg winnen? Ja, ik denk dat het vooral dat we in het begin al goed speelden. Maar helemaal na de rode kaart werd het helemaal makkelijk. We hadden steeds leek het wel minimaal 1, soms 2 man vrij op het middenveld. Ja, dan kon je er heel makkelijk doorheen komen en konden we het uitspelen. En denk ik dat we het nog niet eens altijd heel goed hebben uitgespeeld. Anders had het misschien nog wel hoger kunnen zijn. Vooraf wordt er gezegd, jullie topschutter is er niet bij. Misschien dat scoren lastig wordt, maar volgens mij hebben jullie vandaag het tegendeel bewezen. Ja, volgens mij wel. We hadden een van de meeste keren gescoord, denk ik. En het had nog meer kunnen zijn. Hoe is het voor jou? Je hebt jarenlang betaald voetbal gespeeld. Nu speel je op het hoogste amateurniveau. Is dat leuk? Is dat anders? Nou ja, als je bovenaan staat is het vaak wel leuk. En als je scoort ook nog. Dus momenteel is het heel leuk. Kijk je nog met een schuin oog naar het betaalde voetbal? Nee, gewoon op zaterdagavond. Verder niet. Op de bank? Inderdaad. Je wacht niet op een belletje? Nee. Ik ga gewoon lekker voetballen. En ik heb het naar mijn zin en het gaat goed. Het is een leuke club. Als je op die bank wil blijven zitten, zou ik ze niet zo blijven maken als ik jou was. Nou, dat zal niet al te vaak gebeuren.